Nou, dat hebben we even mooi ding in Lau. Ja, zeker. Het meeste is klaar. Nog even achter de bar, maar dan wat dingetjes. Ja, hartstikke totaal. Helemaal, hè? Oh, dan gaan we trouwen. Het is al aardig vol. Zo show. Dus het is hartstikke jongens, spannend. Goedemorgen, een nieuwe vlog. Ik sta hier bij het projectje van Tjibbe en Ilse. Ja, is van een oude caravan. Ze proberen je wat een hip dingetje te maken. Ze heeft alles eruit squat. Mooie bruine gehakte kessentjes. En ze zijn nu weer aan het opbouwen, zeg maar. Dus eerst alles eruit. Ik ben heel benieuwd wat het doet. We mogen hem ook wel eens mee. Nou, ik zei dat lijkt me wel leuk. Dus nou ja, ik ben heel benieuwd wat dat wordt. Projectje. Ik zou even de man vind ik, hè. Dan geven we de beestjes even de man. En natuurlijk het beruchte bakje koffie. En dan hebben we Joen de eerste officiële uitviering. Dus ja, spannend kan ik net zeggen, maar ja, wel zin in. Nog die zeg maar. En we zijn nu nog wel even Joen dwaan. Dat denk ik maar de allerlaatste dingetjes. He, werd de meesten parkeren kunnen, werd ze hun koffie hellen kunnen, hun drankje keepje kunnen. Dus ben nog wel even wat putjes die we Joen dwaan hadden. En alles twaalf met kleed zetten worden en het decor met de kleed zetten worden. Dus we gaan Joen nog wel wat te doen. Ik neem je hem even mee. Best bakje naar alle? Nee. Alle raas. 4,5 meter. Alle raas, jong. Zij is mijn bakje koffie, denk. Koffie. Nee, het is nog geen koffie, toch? Oh, doe ik eerst de beesten nog even. Oh, nou lang geen koffie, Jelke. Hoe mat het nou? 20 minuten. Oh, hellie ik dat? Hellie ik dat? Ik zal de beestjes aan, check die aan. Ja. Oké, doei. Zaken had het auto kunnen voelen. Ah, jongen. Nee? Ziet er wat vers? Oh, dit is wel beter, hè? Als het draait. Hey, Eli. Hey, Wiefke. Wat had Zaken daar? Was bij Zaken erin? Is dat leuk? Nou, ken je het zo Zaken? En de beddenwijn. Oh, de beddenwijn. Nou, pak zo op. Hey, dit is mooi, Hilda. Dit keer mooi. Dit is leuk. Is het leeg? Ja. Oh, gauw naar de. Helemaal leeg? Oh, dan gaan we trouwen. Oh, hier wie net leeg. Hier nog hier een knopje zitten, hè? Hebben de beddenwijn dan? Ik denk die staat. Oh. Ze hier een knopje zitten. Nou, voor de beestjes in erbij, jongens. Nou echt de laatste puntjes op de i. Ik zei het hier van de morgen skeppen bracht. Dan kunnen zeg maar nou ja, de spelers die kunnen in het chalet en lekker boeten even in de privé, in de pauze zijn van tevoren en naar de tijd. Dan gaan ze echt in een eigen hoekje. Hier is nog een skatekamer. En dan kunnen de spelers zonder dat het publiek hun op de tribune shirt action. Ja, ja. Nou ja, wie moet daar aan alles 12 nog te plak zetten. Siep maakt het terras nog even netjes. Want ja, de meesten komen hier doen, kiezen bij de grote dwarren hun drankje halen. En dan maar het direct wat netjes, net Siep? Ja, het moet even up-to-date. Up-to-date. Sure. Ja. En mooie plantjes hadden we hier daar. Echt vet mooi. En dan kies je hier al een beetje terug en hebben ze zit de bar. Dan gaan deze dwarren even en dan kunnen mensen, nou ja, door de dwarren hun drankje halen. Dus mag nog wel wat gebeuren van jou, maar komt clear. Dat is toch altijd zo de laatste ding, maar toch op het laatste moment. Maar nou, ik ga er nog in. Eerste uitviering. Ik ben er klaar van. We zijn taal om alles klaar te zetten. Het leidt er wat mal in, dat is allemaal schudden. Maar ik plant je hem even daarboven en dan kan je even alles zien in een soort van timelapse wat er al eer bad. Dus ik plant je hem daar en ik neem je mee. Heel weer er mooi bij. Geen kind aan, hoop ik. En dan kan je wel hier nog bedenken vast aan première jongen. Een mooi plakje ziet je bij me steen kennen.
Ja. Ik dacht misschien nog die peel. Ik heb wat. Hey, Lau, jongen! Lauren zit er ook om te helpen. Ik zei, ik heb wel een timelapse maatje van dat we hier bezig zijn. Ja, maar is dit dan heel genaatingst? Je komt hier te heen. Ah, doe je? 12 seconds later. Nou, dit hebben we even mooi dingen, Lau. ja zeker. Het meeste is klaar. Nog even achter de bar met wat dingetjes. Ja, sting aan tafel. En de vrouw die ben je bezig met het koffiehoekje. Oh, wat dat die man daar, wist je dat? Die meisje van mij dat er geen auto. Oh, dan kan je een auto. Nou, maak er niks. Ik ga op 20 of 25. Oh ja, al hier in het spier, al hier in het spier. Ja. En zie je van 20. Nou ja, wie begint even verder? Nou, het podium is zo goed als onklaard en klaar. De tribune staat vol met stoel, koffiehoekje is er klaar. Dus ik even zien hoe het met het cateringshoekje hier gaat. Ah, Jackie! En dan breng ik dan aan je Ildo op bed. Kan je hem koes? Zie, de warmte zit inmiddels open. Hij ziet een hele baard overen. Echt prachtig. Ik zit er even onder trok en met even van de andere kantje. Ja. Hallo! Tja, en dan kun je van uw jaren naar Boetentaar cateren. Netjes, maar. Mooi zo. Heel netjes. Ja, leven. Ja, dan kun je dus een drankje bestellen. Zeg maar, meneer. Zeg maar. Wat wil je drinken van mij? Niks? Een gehaktbaltje? Ja, En een colaatje? ja. Komt er al, meneer. Nou, dan kunnen we het sadel zetten. En dan zet ik 2 muntjes. Nou, dan juist om je muntjes. En dan krijg je dat. Ja. Is dat mooi? En dan kun je hierboven lezen wat er al is. En hoe doen we het? En hoe duur. Krijg wat, toch? Daar staat op 0,0. 0,0%. Dan ga ik naar een hoekje van de wc's. Hier ben dus wc's. 1, 2 en een invalide toilet. Ga weg. Ja, ja. Van alle gemakken voorzien. Ja, dan zit hier een bordje toilet. En dan ga ik nog een urinoir van de man. Ik hoop dat die nog een beetje platter gaat. Want als het hier zo scheef te pissen. Maar geen ahnung. En nou, hier is eigenlijk het hoekje van de spelers zelf. Oh, zo. Die heeft hier ook een wc'tje. En dan kun je hier vertoeven. Maar het wordt lekker waar. Dus ze kunnen ook hier vertoeven. Beetje uit het zicht van het publiek. En dan kun je toch even in het chill, zeg maar. Oh jongen, ik het zwittend hier. Maar eerst Ildo op bed. Dus ik zal naar Hoestakeur. Of even in de golfkarken. Hallo. Hallo! Ildo leidt op bed. Bed. En ik zal zien dat ik een bakje koffie scoren kan. En ik neem je hem ondertussen naar mij. Jij komt de meesten binnen. Je moet ze zich legitimeren en de corona, hoe heet dat? QR-code scannen. En hier En dan komen ze hier. moet ze En hier moet ze het toegangsbewijsje laten. Dus ik ben echt 2 halters, zeg maar het is wat op het heen. En dan kun je daar omheen. Joehoe. En dan pak je koffie er krijgen. En dan kun je zitten hier. Dus dat wordt mooi, no? Zo. Nou, Ildo koest lekker dus. Ik geloof dat het meeste kleren is. Ik pieker gekrakt stiekem even tussenuit. Want nou ja, het is al natuurlijk hartstikke mooi, hartstikke leuk. Maar ik kan wel heel eerlijk wezen, het vergt echt wel een prutte energie en tijd. Dus ik zie correct een bij mijn beestjes. Even zen. En dan aan ze lekker naar huis. Douchen, omklaaien. Nou ja, en dan is het al samen bij jou. Maar ik krijg even een momentje met mijn beestjes. Hey! Goeiedag even. Hallo! Nou, ik ga hier wat opdienen. Het shirt aan. De oppas komt zo. Dus ben ik klaar voor. Jelke, bent u er klaar voor? Wanneer maak je het al dan? Wat maak ik al, meidje? Mezelf? Oh! Nou jongens, toen zei je er.
Nou, mooi kleermeisje man, hè? Ik zal mijn best doen, Jelke. Love you. Love you terug. Nou, we gaan naar de première van het stuk 2. Mem, nemen ze dit nou de stilte van de storm? Oh, stilte. Oh ja, Mem had zwaar druk natuurlijk. Zweet op gebed. Zweet op gebed. Nou, jongens. De eerste mensen tjeien hun Heb je nog al. geen bed, hè? Of hoe liep je dat? Wat maar met haar? Ik wil hier ook blijven staan. Ik wil hier blijven staan. Nou, Corrie komt er gewoon. Ja, liep erop, jong. Ik ben je toch. Much later. Nou jongens, die gaan ze los. Ik zou zeggen, vies dit een leuke vlog. Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En vind je het net het chillen te downloaden van je tablet als telefoon. Hey, want een nieuwe chatvlog, hè? Doei.